Ja, we hebben een probleem momenteel met het kanaal. Het kanaal is op het ogenblik, daar staat minder water in en het komt omdat de rivieren eigenlijk geen regenwater meer kunnen aanvoeren. En dus zijn de sluizen bij laagwater gestremd. Allemaal om te voorkomen dat er nog meer water uit het kanaal de Westerschelde ingaat. Want al dat water gaat verloren. Ja, dat gaat verloren. Het zoete water van het kanaal, hè, wat dus gevoed wordt door de Leie en de Zoete Schelde, ja, die heeft op het ogenblik geen genoeg water omdat er geen genoeg regen valt. En natuurlijk ook met de verdamping, ja, zakt dat water, ja, en is er een beperking ingesteld. Ja, dus we hebben keihard regenwater nodig om dat niveau weer omhoog te krijgen. Voor de scheepvaart zijn de gevolgen groot, want de wachttijden nemen enorm toe. Dat kan grote financiële problemen opleveren. Ze kunnen minder lading meenemen, wat dus weer inhoudt dat de fabrieken hier op het kanaal meer voorraden houden en dat de fabrieken waar ze moeten lossen eigenlijk voorraden tekort komen. Inmiddels is bekend dat de Westsluis zelfs volledig is gestremd en de hele dag door geen schepen doorlaat. Er ontstaat daarmee ook een realistisch scenario dat de andere 2 sluizen volledig gestremd gaan worden. Volgens Henk zou dat erg slecht nieuws zijn. Dan zijn de gevolgen niet overzien. Dan ligt het hele kanaal stil. Dan is de scheepvaart wordt stilgelegd zoals het nu al gebeurt bij bepaalde kanalen in het oosten van het land. En dat is dramatisch voor de fabrieken. Dat is dramatisch ook voor de scheepvaart. Daar moeten dus gereden gaan worden met vrachtauto's. Met alle gevolgen van dien. Vervuiling, nou, noem het maar op. En de kosten dan. Maar ja, kan er dan echt niets aan dat lage waterniveau gedaan worden? Wat je zou kunnen doen, daar wordt over gesproken om zoutwater vanuit de Westerschelde toch maar in het kanaal te laten stromen. Om dat niveau hoog te houden. Ja, dan heb je een probleem aan de overkant van ons. Daar zijn de boeren, die zijn niet gebaat bij zoutwater. Daar zijn de bedrijven. Veel bedrijven nemen water van het kanaal voor proceswater, voor koelwater. Die kunnen geen zoutwater gebruiken. Dus ja, daar wordt aan gedacht, maar voorlopig is dat nog niet aan de orde.